Welkom terug. In dit filmpje zal ik de Look Fantastic Beauty Box unboxen. Vergeet niet te liken en ook misschien abonneren voor mijn kanaal. Geniet van de unboxing. Wij krijgen een leaflet met allemaal beschrijving van alle producten. Eerst krijgen we een body lotion van The Rituals van Meer. En dat is The Rituals. Ik heb ook een filmpje gemaakt over adventskalender van The Rituals. Oké, dus dit body lotion The Rituals van Meer ruikt echt geweldig. Dit is heel hydraterend voor je huid en ook maakt je huid zacht. Eigenlijk zoals elke body lotion, maar gaan we eerst dat goed ruiken en dat ruikt echt goed. Een beetje met sinaasappel denk ik. Gaan we naar ingrediënten kijken. Sweet orange, ja dat is sinaasappel en cedarwoods. Dus dat is precies wat ik ruik. Het volgende zijn 2 elastiekjes voor je haar. Die zijn van de Vintage Cosmetic Company in de kleur van geel en kleur van zon. Ik word helemaal blij van deze kleur. Dus ik ga nu dit uitproberen. Hoe dit zit, lekker of niet. Ik vraag me af ook of ik dat op het werk kan dragen. Omdat zulke fel kleur. Maar mijn haar is ook een beetje geel, dus misschien wel. Daarna krijg ik een cleansing gel van eCooking. Deze cleansing gel heb ik al eerder een paar beautyboxen gekregen. Bijvoorbeeld eCooking van Goodiebox. Heb ik ook een filmpje gemaakt. Dit is een gentle cleansing gel. Dat betekent ook dat misschien is het niet zo sterk. Ze raden bijvoorbeeld aan op de verpakking dat als je wilt een make-up van je ogen verwijderen, moet je de eCooking Multi-Oil gebruiken en niet deze gentle cleansing gel. Je gebruikt dit als elke cleanser. Dat is in het begin van je routine. Je doet dat 's ochtends of 's avonds 1 pampje in je hand en dan met warm water in je gezicht inmasseren en dan uitspoelen met water. En dan is je gezicht schoon en voorbereid voor de crème of serum of wat dan ook je gebruikt. Vervolgens krijgen we een klein sampletje van Laboratories Filorga Paris en dat is Oxygen Glow Super Perfecting Radiance Cream. Dit is een crème die je kan 's ochtends en 's avonds gebruiken en ze beloven dan een langtermijn, dus ik denk een half jaar of maand of ja, wat is de langtermijn. Je huid krijgt een healthy glow en gelijke kleur. Ik ruik die bijna niet en ik krijg ook een heel zacht gevoel op mijn huid meteen. Vervolgens krijg ik een klein sampletje van Philip Kingsley en dat is product voor je haar, Bond Builder. Dit is een herstellend product voor de puntjes van je haar. Als je gespleten haarpunten hebt, kun je dit gebruiken en dit werkt als een lijm voor je haarpunten. Dit doe je op de puntjes van je haar nadat je je haar hebt gewassen en voordat je je haar gaat fonen. Het laatste product in deze box is van Dr. Botanicals en dat is turmeric maskertje voor je gezicht. Dit maskertje ruikt een beetje zoals een medicijn. Oh, ik heb meteen zoveel gedaan, maar ja, het ruikt zoals turmeric, maar ja, zoals een herb. Oké, dit maskertje doe je op de schone huid. Ook raden ze aan je huid te exfoliëren, dus een gezicht scrub gebruiken. Die doe je op je gezicht met een heel dunne laag voor 20 minuten. En dan gaat het uitspoelen en krijg je een heel zachte huid. Dit is een Superfood Restoring Treatment maskertje voor je gezicht. En daarna krijg je een heel prettige gevoel. Gewoon dat je huid is helemaal schoon. Eerst gebruik je cleanser, daarna exfoliatie en daarna dit maskertje. Die is heel gentle en dan wordt je huid helemaal zacht. Dat was het. Dankjewel voor het kijken en ik zie je volgende keer. En nu wens ik je een mooie dag of nacht.